Dit is Bient, de allerlaatste aflevering van dit seizoen. En dat sluiten we af met de eminence Gries van het Scootse Ziel, Klaas Jongsma. En jarenlang zijn vaste sidechick, Sippie Tichelaar. En dan zullen we het vanzelfs houden voor de 20-jarig jubileum van de SKS. En we komen nog één keer vanuit het Oerol Festival, want daar is Miranda. Miranda, je het voor de allerlaatste keer, hè? Ja, Arjen, alweer de laatste keer. Wat gaat dat vlug is, zo'n weekend. Maar we hebben nog wel hele leuke dingen op het programma. Ik ga met Nicolette naar de vaststelling Reuzen. En Nicolette, zij werkt op de reus van Skilge, de Brandaris. En Albert Jesma, die ging naar de film. Een Island, Italiaanse filmmakers die kwamen een jaar lang hier op het eiland. En het resultaat is een soort van Bert Haanstra-achtige film. Nou, wij zijn net, we komen aanstaan waarom, Miranda. Eerst het Scootse Ziel, want dit is simmer. Ja, ik verheug me dus wel een beetje op. Dan bezit de SKS 20 hier. En zonder nou gelijk de uitdruk te lezen op die leeftijd, Klaas. Maar van die 20, minimaal de helft, wie is nou echt van heel dichtbij belutsen. Ja. Zullen we eerst even een stukje zien? Ja, prima. Er is een valse start. Ja, nummer 11 en dat is van jou. Dat klopt. Wij vliegen even naar voren. Henk, naar voren. Het bootje, maar daarin uw microfoon en Sippie Tichelaar. Je hebt een uiterst charmant zwemvest, jongen. Goed. En daar voort achter bals het jenne wat. Ik vlak bij me hoor. Het is hartstikke spannend. Ja, dus we kunnen smullen van met je. Dit wordt een fantastische middag. Het wordt een fantastische beetje. Ja, Sippie, van 24 jaar heeft jou verslagdienst van de omroep van het Scootse Ziel. Ja, dus ik de held van die zondag. Absoluut, Ja, absoluut. Ja. Is er voor jou dan... Ja, ik weet dat het heel moeilijk is. Maar is er één moment die er voor jou dan echt uitspringt? Ja, er zijn natuurlijk een heel soort momenten. Maar waar ik altijd wel nog vaak aan nooit denk, is de wedstrijd dat we in 1990... Dat Tjitte Brouwer kampioen werd. Van Heerenveen? Van het Heerenveen op een Gerben van Manen. Hij stierde goed voor in het klassement. Hij hoorde alleen maar een goede wedstrijd te zielen en dan zou hij kampioen worden. Maar kreeg die dag maakte hij echt een hele minne start. Een valse start. Hij moest dus achterom bij de vloot aansluiten. En Jelle Reijnga, dat wie zijn zeerstander, die kwam nog weer horen van het kampioenschap. Die ik een minder start. Alleen nog die hoede net op nij. En toen moest hij rondje moest hij dus naar voren schouwen om nog kampioen te worden. En dan zo stinken nou de meesten ben woest onboord dat ze valse start maakten. Nee, Tjitte Brouwer zei helemaal niet. Die hong een beetje zo op het helmhout, zich naar voren, naar zijn fokkerman en zei helemaal niet. En dat is dus wel heel bijzonder, want die hele wedstrijd is er niet zijn. En ik zie het er onboord. Maar de stuurder. En dan zit in dat roefje en dan just de skipper dus rug aan. En hij zegt mij zo nou en dan aan. En ik wel in een soort van wanhoop van dit is echt verschrikkelijk wat er nou gebeurt. Maar hij zei niks. En uiteindelijk Want ze waren kampioen. waren we sized en dat we kregen nog een kampioen te winnen. Ja, en dan wist u als onboord als verslagjouwer. Ja, die onvoorstelbaar. En dan viel hij zelf eigenlijk een beetje een kampioen. Ja, natuurlijk. Nee, maar die is er helemaal bij. Als er mij dorst en dan bist onboord, of dan dorst mij als het onboord bist. En wat ik letterlijk wel jet heb, is dat de meesten op het Heerenveen, dus op het Dracht, die winkelstreten, daar staan ze al je bij de winkels te luisteren naar die wedstrijd. Alles wie stil daar, iedereen wil hartje wat er gebeurde. Nou, toen waren ze dus kampioen. En wat ik dus heel knap vond, wie dat zij zag gefocust bleven. Dus zij... Oors dan schoen er helemaal aanwijzen. En ik van ja jongens, dit is toch verschrikkelijk. In de finale een valse start en we lezen helemaal achterom. Nee, Tjitte bleven echt geconcentreerd zielen. Nou, en elke rondje kwamen we een beetje naar voren en uiteindelijk dus toch kampioen. Toch nog kampioen. Thriller. Mooie, fantastisch. Ja, thriller. Ja, want het hele Scootse Ziel, Klaas, ik bedoel, het zit bol van de kleurrijke figuren van zelfs skippers. We hebben ook een paar van die markante koppen hebben we nou even een beetje op een rietje achter elkaar gezet. Want al die haardrolspelers, dit ben ze bijvoorbeeld, je Sielissen. Waar is nevens daar nou het meest kleurrijke karakter? Nou, in al die tijden vond ik Centimeter, ik weet dat een toneelspeler weer. En dat weet net bij iedereen populair. Maar ik vond dat de meest kleurrijke man. Want hij kon woedend worden en hij razen dat er één haast sloeg. Dan draaide hij hem om en dan scatterde het uit van Leidje en dan zei een beeldje. En die man had helemaal dus toneelspelen. Maar hij week echt leuk. Maar ik kon dus heel dag heen en weer dat wie van mij zijn. Hele bijzondere man die ik net begreep op oude leeftijd in een wie er bekeerd.
En dan werd ik heel gelovig. En dan zit er in de vergadering. Dan goelde ik haast uit, zo gelovig weer om te vertellen dat we als christenmensen zo net met elkaar omgaan moesten. Maar wij gingen het om dat hij gelijk hebben. En dan later zei ik, maar je bent in het ziel nog krijgt liggen gemeen. Hij zei, er is maar één soort mens die is eerlijk. Maar die hier aan de binnenkant van de hand. En dan zei je, ja, ik net. Dus altijd wie die man. Maar Doe is natuurlijk wel journalist. Koes daar wel hichten van die man krijgen? Dus ja, ik wil wat een beetje fout. We vinden ik wel een beetje deel van. Dus eigenlijk journalist, wij saffelen dingen meest. Als het goed, als het zegt echt journalist, heb ik me later worst van schamen. Wij zijn een deel van het circus. Ik weet nog wel in Jana Woord waren ze tasprutsen trots Jaak Kramer van dat eigenlijk de jouwer hiet fout. Nou, aan een beetje journalist vind je uit wat de zijn is. Mijn leeftijd, wij kwamen net achter en we leren tegen me zo. En het ging het hobbelen mooi terug en later werd hij niet in de jouwer disqualificeerd. Nou, net een liedje gietje. Nee. Dat wie 2002. Maar wij ondergaan het, Seppi, en wij winnen gewoon een beetje een deel van het tafereel. Ik heb wel vaker gezegd, het is een soort met feuilleton. Ik is het haast vergelijkje met de Tour de France. Hè. Alle dagen ga je weer verder en look je dus op met zo'n hele club mensen. Dat gebeurt bij de Tour natuurlijk krijg zo. Uit de doping. Ja, dat waard ons nooit zo naar waarde stelt. Want je wist niet wel, als je dat doet, dan praat je net meer met die ploeg en net meer met die ploeg en die ploeg. Dus je kan heel goed de vergelijking eigenlijk maken met de Tour de France. En misschien het scootjeschild. Op Ja, bepaalde maar zaken praat je gewoon net. Nee, maar wel met dit verschil dat deze mensen verdienen er niks aan. Dus ja, een kraatje bier en bij Rinks waag ik nog toevallig vond dat er dan een paar duizend gonen kreeg of euro. Of gonen. Maar ja, dat, wat peanuts, mijn neffens, alles wat al die mensen verdogen. En zo dat bij de Tour, daar gaat het wel om hele grote belangen. We hebben Tour. Maar je gaat het om de eer zelfs, hè? Om de eer. Ja. Het is jongens, echt een eresport. Van, achter elke goede skipper zit natuurlijk een sterke vrouw. Hè? Heb ik me wel eens vertellen litten. Hoe zit dat? Wat is de rol van de vrouw eigenlijk bij het scootjesziel? Nou, die vrouw is wel belangrijk, maar als dat tradiëren hinnesjes, dan werd het vroeger natuurlijk zo, dan hier ze nog een scootje werd ze mooi vaden en vrachtvaden. En dan om een saffele tijd hier ze dan een wedstrijd. En dan ging een vrouw met ben gingen op een wal en die moesten hebben wachten tot de wedstrijd weer over en dan kwamen ze weer aan boord. Nou, later kreeg ze die vrachtskippen en dan wie het huis ik aan boord. En in het begin dat wij erbij wien al die vrachtskippen er ik nog bij. Want de meesten die skippers, dat wien vaak ik vrachtskippers op grote skippen. En ja, die vrouw, ik hier er was begrutje mee, want die werken hun echte pletter. Die hier maar 2 weken vrij in het hier. En in die 2 weken wie het de scootjes hielden en die vrouw die moest een zwaartje dat al die mensen te eten kregen. En dat ze altijd maar gastvrij, met koffie, met drank, met van alles kleerstien. Dus morgens dan wie die man nog rustig met het scootje aan de gang. De vrouw die moest het dorp in om al je boodskippen te dwan en naar je rappels te skielen. Want die moesten van 30 man en soms meer eten sieren. Ja. En dan gingen de man lekker wedstrijd zielen. En dan kwamen ze weer waarom? Uitgehongerd vanzelf. En dan gingen de man op die lege stoel zitten, de vrouw liep er wat achter. En die waren ervan dat ze een lekker drankje kregen, enzovoort, enzovoort. Nou, die tijd is eigenlijk wel verloren, hè? Want de meeste vrouwen ben ik net meer aan boord van een vrachtschip. Die wen je op een wal met het gezin. En die hebben een baan. Die heeft zelfs een baan. En ze hebben nou wel scootjes zielen. Maar nevens mij is de focus bij de skippers vallen meer richten op de wedstrijd. En is het vallen minder de vakantie zat het vroeger weer. Het is nou wedstrijd maar een pad vakantie. Maar op momenten gaan ze nog op vakantie. Ja, de wedstrijd zit dus wel echt centraal. Die vrouw beleeft dat wel mooi, maar het wel een hele oren rol kregen. En Sint-Wurgen komt er vaak een cateraar en die brengt het eten. En die brengt dan alles. Ja, precies. Ja, dat is die charme gaat dan ook een beetje flint. Maar ze zijn natuurlijk heel erg belutsen. Ja, absoluut. Want het is natuurlijk wel echt een sport van tradities. Al als zondag hier gaat het ook altijd om dezelfde families. De spelen natuurlijk, hè, want het gaat van generatie op generatie. Je bent er ook altijd fetes tussen bepaalde families. Is er een soort oortseer? Nee. Wij als boetensteenders eigenlijk net zo volle... Nee, wat mij opvalt is dat Albert Meter hier speelt met Minder de Groot. En wat je ook nou het Pieter het speelt met Auke de Groot. Nou, dat is dan een hele beetje, maar voor de rest, het trouwt in elkaar om. In één trouwt er een Meter Minder de Groot. En dan in de zwager zielt wij mij op een scootje van een meter. En voor hen is dat onbestaanbaar. En nou jij het erbij, moest je voorstellen, het is ik wel een soort binnenvaart wat in de SKS zit.
En dat is wel wat een hele moeilijk bestaan. En dikke investeringen. Dat is toch wel sociaal-economisch zet die toch wel op een bepaalde hoeken met elkaar. Dus daar ben ik wel wat solidair. Dus wat er uit Servi, Hetzer, die krijgt verstongen is, hij speelt met Lammert Zwaga. Maar Jaap Zwaga, de zoon van Lammert, zit aan boord bij Lodewijk, de zoon van Hetzer. En die kan heel goed met elkaar opzitten. Dus dat oude zeer is verdampt in een nieuwe solidariteit. En het is dat echt wel mooi? Dat het ja, eigenlijk dat is dan prachtig, verdampt? maar het gaat volle meer om sport. En die mensen kennen hartstikke goed zielen. De meesten die kan. Het is eigenlijk wel een beetje de charme. Klaas, Ja, maar dat je ik- weet nee, van, maar- ja, en die daar man, heb die ik- kind het met elkaar, dat wordt als een gevecht er in Nee, de maar kop. daar word ik wel eens lelijk van. We hadden de America's Cup, jongen, en Nieuw-Zeeland en de Amerikaan. En wat die Nieuw-Zeelanders op verliezen is gewoon een tactische fout. En ik weet haast wel zeker dat het zijn beste skippers die fout net maatje zoen. Als die skipper was op dat Nieuw-Zeelandse boot, hier Amerika net won, hier Nieuw-Zeeland winnen. Dan hebben we door de America's Cup. Wij hebben echt hele goede zielen hierbij. Ja, maar ik vind dat er rivaliteit is en dat men nog wel weet en dat er soms nog wat te vereffen valt, dat je het gewoon bij de sport. Dat is in elke sport zo. Ja. Ja. Hey jongens, want een nieuwe generatie brengt vanzelfs ook weer een soort vernijing. Hè? Dat kan ik me zo vaststellen. Hè? Want die scootjes die zijn natuurlijk in de rit van de jaar en echt behoorlijk om vernijing onderhevig geweest. Ja, nou hier in Verlien, dan zeggen wij echt naar die scootjes en dan zijn we, god, die mooi wel eens een keer een nij tuigen en die zou wel eens dat hebben moeten. Of nou, dat skip, dat mooi ik nodig wel eens een kwastje verf hebben. Ze krijgen elk Nou, jaar het is weer nou een natuurlijk al nijtuig. je op en top. Het is al je perfect. Er is ik yield. De meeste scootjes die hebben best wel een budget wat ze elk jaar besteden kunnen. Ja, want dit bijvoorbeeld Ze is het zijn echt scootje van optimaliseerd. Ljouwert. Hè? Die is ook weer helemaal Ja. uit elkaar, heel liek het wel. Maar ja, dan moest je voorstellen wat zijn geweest. Die had een sponsorclub, die houden dan 10.000 €. Dan kan ze vaak van kijken, nou wat denk je? Ljouwert kreeg 161.000 vet. En dan wil je wel een beetje benauwd. En de jouwer had krek op dit een contract sluiten met Douwe Egberts. Die kreeg dan 40.000 in het jaar te besteden. En Ljouwert minstens 50.000 in het jaar. En Snits denk ik meer. Maar de Zuidwesthoeken absoluut net. Die mij bleed was met 20. Dus er komen hele grote verschillen. En hoe haast het dan? En dat is het wonderlijke. Langbaar. Hier onuitputtelijke budgetten. Ze wat dat in nou helemaal in één keer oer. Want heel zo daar bedankt. En nou zielen ze, nou winnen ze. Dus dat is echt het leuke ervan. Maar aan de andere kant is het wel zo, van de SK is natuurlijk een hele traditionele organisatie. In hoeverre is dan traditionele organisatie mooi gaan bij al die vernijings? Ja, als je het hebt over originaliteit van een scootje, dat is een heel discutabel begrip, zo staat er gewoon worden. Want wat is er nog origineel onder scootjes die Net z'n volle meer, begreep ik Nee, wel. net z'n volle meer, want nou, daar wist ook denk ik iets meer van. Zoals een louter scootje. Wat is er nog van oer van het originele skip? Nee, een oude tekening met lijnenplan op steert. Maar aan de andere kant, ze hebben natuurlijk een zeil, ze hebben mast, ze hebben een roer erachter en zwoorden aan de zijkanten. Ja, maar dat Het is wel ligt op vrij een scootje, belangrijk. was maar Nee, zo. maar een dek is wat lichter. Nee, maar het hele verhaal is wel dat klassieke skip. En die vind je in de hele wereld tussen massaal net. Als je in Friesland viert, weet ik wel eens. Met 2-3 populaire scheepstypen, Preem, Scootje en Haak. Die jaren alle 3 in Friesland. Meer ben er in Nederland eigenlijk, ik zei net. Nee. Ja, voor de folklore. Maar voor de sport hebben ben je echt de top van de wereld. We hebben meer dan in Engeland. Ja. En voor hen wie het zag van, dan winnen er nogal wat scootjes bij, die kon echt absoluut nooit winnen. Dat kon gewoon net omdat ze net het goede materiaal hadden. En nou Dus, ben ze onelkaar wegen. En komen ze dus heel dicht bij elkaar. Wat dat eerste verhaal over Tjitte Brouwer, Tjitte Sietsers Brouwer van het JRVN, dat hier misschien nou nooit meer kan. Dat je achter ons startte in zo'n situatie, Nee. daar kom je net meer voor Nee. in. Er wordt En- nou wel zijn dat wat 19 juli of 18 juli, dan zet het het in Grauw. Het wordt echt een heel spannend kampioenschap, maar dat is al je zat dicht bij elkaar liggen. Ja, maar dat zeggen ze eigenlijk al zo'n 60. En het is nog nooit gebeurd. Maar, nou ja, maar wat nog wel is Zuidwest ook, wij het voorseizoen. En ik heb het zien. De Lemmer een van de SK's, de eerste wie dus een IFK'er. Dat is ik wat hoor. Die IFK'ers zijn ook hartstikke goed. Die komen er echt tussen bij Rijn Alstoren aan de top. Die bent 3 wedstrijden bij Lemmer gegooid. Maar de Lemmer is dan de eerste van de SK's. En dan
Zuidwesthoek er bij Heeg hartstikke goed bij. Dan zullen we niet in het bal zitten. Lang waar wint in lang waar. Maar waar wint het dan, Klaas? Waar wint nou de Nou, SKS? zal ik het je vertellen. Als Johannes de Kapper goed bij had, die kreeg zo volle voor mij die formule. Van die formule dat ik helemaal niks van snap. Dan zei je zo, de Lemmer. Dan wint lang waar het. Lang waar. Ja, dan denk ik, als ik naar Flintwickers joch, dan denk ik, die hier nog 36 kanten meter meer doe ik hem mocht nadat er hier. En hij vaart zo snits voorbij. Ja. Maar ja, die snits, die kan zielen, jongen. En dan die grauw. Daar best ik top zielers bij. Maar en toch gewoon zei wat het ook leren. gewoon lang waar wint. Ik hoop dat Die Douwe kan Vis... het winnen. Nee, dus zei die wint het. Nou, dat zei En ze Douwe toch. Vis, dat shot ik mooi, hè? Wat denk je zo? Ik zou het wel eens heel aardig vinden dat Lemmer. De Lemmer. Ja, Ik ben dat heel zou ik benieuwd. heel mooi vinden. Ik ben Ja. heel benieuwd. Lang waar of de Lemmer? Goed, wij gaan even waarom naar Oerol. Want daar is nog altijd Miranda Werkman. Miranda, ja, de hele week had ze op een paard was met Molly. En nu was voor het eerst mijn vrouw. Ja, een keer op stap met een vrouw, ja. Hartstikke leuk, want zij werkt als verkeersleider op de Brandaris. Vroeger zou je dan vuurtoewachter, maar zij is het niet meer. Zij is verantwoordelijk voor de veiligheid. En met haar ging ik naar de voorstelling Reuzen van Artemis. Dat spelen in Arjensdune. En het is een voorstelling over de kwetsbaarheid van ouderwijze, huid of mem. En de angst om je been te verliezen. En het zag er eigenlijk wel weer heel aandoenlijk uit. Juist omdat ze grut binnen. Alle schepen. Dit is verkeerscentrale Brandaris met het scheepvaartbericht van 9:30 uur. Er zijn geen waarschuwingen van kracht. Weersverwachting voor de Nederlandse kustwateren tot 2000 vanavond is voor district Texel en Harlingen. De wind west tot noordwest kracht 2 tot 3, tijdelijk 3 tot 4 en goed zicht. Ja, goedemorgen. Wij zijn voor Vlie aangekomen. Tot morgen. Minerva Brandaris, begrepen, tot de volgende keer. Dat is een charterschip. En die meldt zich nu af, want die is voor de haven van Vlieland aangekomen. En schepen zijn dus meldplichtig, vooral de beroepsvaart. Bij vertrek van een haven, aankomst in een haven en passeren van sectorgrenzen. En zodra ze dus bijzondere manoeuvres uithalen binnen het gebied. En dat komt allemaal samen in een getijdengebied, werelderfgoedgebied. En wij zorgen, kort gezegd, is onze kerntaak, zorgen voor vlot en veilig scheepvaartverkeer. Zo? Ja, en dan nu nog een stukje naar voren Ja, schuiven? dat begrijp Of nee, ik naar niet. achter. Hij moet klikken, toch? Ja, hij moet klikken. Heeft hij geklikt? Ja, hij heeft nu nog... Nee, hij zit niet... Nee, hij moet je klikken, moet hem, toch? ja, maar je moet hem ook heel goed aanduwen. Ja, dat snap ik liever. Heeft hij geklikt? Zit hij nou vast? Hij zit vast. Zit hij vast? Zit hij vast? Hè? Ja. Dat is leuk, hè? Zo. Ja, en dan, als het goed is, dan kan dit dus ook nog verder dicht. Nee, liefje, dat Nee, gaat maar- niet verder dicht. Jawel, Nee. jawel, want kijk, er zitten nu nog kreukels in, dus dan kan die nog verder dicht. Nee, liefje, dat gaat niet. Dat is gewoon het Nee, modelletje, maar liefje. liefje. Dit is die man die ik heb leren kennen. Ik ben jouw papa. Dag mannetje. Hallo. Dag mooi ventje. Wat ben jij een mooi ventje? Ik kom alleen maar even zeggen dat het goed met hem gaat. Dat het beter is dat je het hierbij laat. Je ziet de mensen van de boot komen, op de boot opgaan. Je ziet de drukte in de straat. Dus je hebt wel een beleving van de gezelligheid op het eiland. En je hoort, als je de deur open zet, je hoort de muziek. Voor je het weet is het weer donker. Ik heb een gedicht. Zelfs in het donker is er nog licht. Dankjewel. Dat is heel mooi. Mis je haar? Hebben ze Pintje verloren? Dus de bedoeling dat het een open einde blijft? Nou ja, goed. Dat vind ik natuurlijk vooral aan het hoofd van de toeschouwer. Ik denk in ons hoofd zou dat wel eens zo kunnen zijn. Ja. Als je het linkt naar mijn werk op de vuurtoren, dus de Brandaris. Dat is een groot object. Voor het eiland is de toren een reus. En van boven
is het eiland nietig. Als ik mensen zie lopen, die lijken ook wel kleiner en kwetsbaarder. En eigenlijk is dat wat je hier ook zag. Ik geloof wel in beide kwetsbaarheden. Hè? Dus de kwetsbaarheid van kinderen, maar dat je als volwassen persoon ook natuurlijk kwetsbaar blijft. Ja, Miranda, en dan nou die allerlaatste bijdrage. Ja, nog één ding heb ik dan. Dat is een film, een island, van het Italiaanse zeilschip Zimmerfrei. Zij reizen heel Europa terug en film je maakt portretten van landskippen en steden. En op uitnodiging van Oeral gaan ze hier ik west. En dan gaan ze net op het eiland filmen wielst het Oeral is, maar krijg wat er geen Oeral is en hoe het eiland er dan bij laat, hoe dan het leven is. Nou, het resultaat is een hele poëtische film. Ik heb het wel uitgekozen op het feit dat het in ieder geval op locatie is. Dat het hier is op zo'n erf. Ik vind het wel leuk. Someone recommended it to us. Ze zijn vorige zomer komen kijken. Ze hebben gezien wat voor een impact het festival heeft. En het is een beetje een film met een beetje afstand. Kijken ze naar het eiland. En van de winter zijn ze teruggekomen en hebben ze het eiland zonder het festival gefilmd. En met Kees Spanjer op stap, de weilanden in. Een mooi ontmoeten met alle boeren die... ik wist niet, je ziet niet wat er precies gebeurt, maar het blijkt dat de koeien krijgen dan iets over hun rug tegen de vliegen. En dan gaan alle koeien bij elkaar en dan komt er iemand langs. En dat is ook een soort ontmoeting van alle boeren op het eiland. Prachtige film. En dan denk je, wat doet een film op Oerol? Nou, het is site-specific cinema. Een locatiegebonden film. Ja, Miranda, ja, dit wie het dan, hè, voor Oerol? Ja, dit wie het. Oerol gaat nog wel even terug dit weekend, maar wij gaan naar huis. Hoi! Oké, nou, doe voorzichtig, Miranda. Jij had er natuurlijk ook wel eens geweest, hè? Doe hebt wel eens vaker verslag van Oerol. Ja, natuurlijk. fantastisch. Fantastisch. Ja, mooi evenement. Oh, geweldig. Mooi als goed. Ja, nou, nee, dat net. Tuurlijk Maar, net. nou, dat is heel wat oors. Het is heel wat oors, maar ik vind het echt fantastisch. En dan mag ik heel grutsk op wezen dat we dit heen Friesland. Ja, Ja, echt absoluut. super. Doe je er ook wel eens best klaar? Nee, alleen bij het opbouwen. Dat is ik echt heb mooi. het altijd naar mest, maar ik heb nog zo lang te leven. Dus ik ga er nog zin. Oké. Tierentank voor je komst, jongens. Want ons Safir, dit was trouwens de allerlaatste aflevering van Bien van dit seizoen. Ik wens jou een mooie en vooral een hele warme simmerdag. In september, dan ben we er weer. Maar Bien, ontaan. Dag. Niels uit Brabant had u de laatste dagen mijn naam naar de pinguïns, de capybara's en de ringstaartmakies. Want die moeten allejaar nog een naam hebben. Maar we hadden nog één vergeten. Maar wacht even. Dit is toch de verste rubriek van Niels. Waar bist u? Stephanie met PH en IE op het einde. Oké, en wat is dit voor bist? Het is de eerste jonge tapier geboren in Aquazoo, dus we zijn er ontzettend blij mee. En die tapier die moet vanzelfs nog een naam hebben. Had zien ouders eens al wel een naam? Doutsen is onze moeder. Doutsen? Ja, Doutsen en vader Epke. Dus, we hebben een echte Friese naam, dus we zijn nog op zoek naar een Friese naam voor de kleine telk. Nou, binnen dagen dat ik geen tapiers in kom, vertel eens wat over deze tapier. Nou, tapiers kunnen niet zo heel erg goed zien. Dus zijn neus gebruikt hij eigenlijk om te voelen en eigenlijk om zijn ogen een beetje te compenseren. Hajo, nou gelijk een aardige naam in de holle voor deze Lietse tapier van Doutsen en Epke. Mail die dan naar bient@omroepfriesland.nl.